Dames en heren, jongens, meisjes, leuk dat jullie kijken naar een hele nieuwe video. En ik heb er een tijdje op moeten wachten, maar vandaag is de dag dat ik voor het eerst naar een veldrijwedstrijd ga. Hier in Spanje. En wel in Benidorm. En alle grote toppers komen aan bod, zowel dames als heren. He, zoals Van Empel, Pietersen, Alvarado en noem ze allemaal maar op. Maar ook Mathieu van der Poel, Wout van Aert en Tom Pidcock. En ik ga niet alleen, ik ga samen met Dirk, jullie kennen hem misschien wel van de vorige video's. Hij is weer terug en ook mijn broertje Ben is ook weer terug. Hij is even de maand december in Nederland gebleven en heeft zelfs zijn vlucht vervroegd van morgen naar gisteravond. Dus we hebben nog gisteren even nog lekker gegeten en lekker gebabbeld. En hij komt ons zo meteen ophalen en met de auto en dan gaan we richting Benidorm. Nat! Nou mensen, ik probeer even de golf te filmen. Ik ben nu zeiknat. Dus ik ga gauw een ander boek aan trekken voordat we naar beneden gaan. Oh god, lekker stom. Nou, ik ben omgekleed. We gaan weer over op de orde van de dag. Dirk is ook al onderhand al gearriveerd op de boulevard. En we wachten op een broertje. En dan gaan we met de auto naar Benidorm. Dus we gaan even wachten en dan stappen we in. Nou, we zijn aangekomen in de parkeergarage en volgens mijn broertje is het nog ongeveer 700 meter lopen naar het parcours. En we hebben vandaag VIP kaarten gekocht en dan denk je dat zal wel heel duur zijn, maar dat valt reuze mee. Een entreekaartje aan zich kost €15 en wij hebben dat ook uiteraard erin zitten. Alleen we hebben nog eens 4 drankjes en een lunch erbij zitten. En we hebben nog een mooie plek, waarschijnlijk bij start-finish met uitzicht op wat grote beeldschermen. Zodat we dat in ieder geval de wedstrijd goed kunnen volgen. We moeten even wachten op de lift en dan zie je ons zo meteen bij het parcours. Nou, we zijn aangekomen op het terrein waar de wielerwedstrijd worden georganiseerd. En we gaan ons begeven naar de VIP gedeelte. En dan gaan we ons plekje innemen. En dan gaan we van de wielerwedstrijd genieten.
de eerste twee wedstrijden zijn geweest. De lunch is geopend. En het zijn net een stel aas hier, hoor. We waren er wel vroeg bij. Maar het lijkt of het gratis is. Het is niet normaal. Je moet vechten om je bordje. Het is gratis. Nou ja, we hebben het wel betaald. Maar ja, het lijkt of het gratis is. Ik heb een vegetarische paella. En Ben en Dirk hebben een paella met... wat zijn het eigenlijk? Gambas. Gambas. Ik zou zeggen, eet smakelijk. En dan gaan we zo meteen door naar de volgende wedstrijd. Waarschijnlijk de vrouwen onder de 23 jaar. En daarna krijgen we de vrouwen en de mannen. En dan is het weer een dagje afgelopen. Maar eerst even de pijl opeten. Aan de wedstrijd van Mathieu van der Poel, Wout van Maat en Tom Kitt Pitcott. En nog heel veel anderen. We hebben echt een van de mooiste plaatsen. Hier was de start. En als de camera omdraait, heb ik een prachtig uitzicht over start-finish. Dus we hebben echt een topplek. We gaan de wedstrijd volgen. Tweede ronde op de schuine kant vol gas. Ja. Derde ronde op de schuine kant vol gas. Ja. Vierde ronde niet. Nee. Vijfde ronde wil die Wout vanuit lossen. Lukt niet. Lukt er niet. Dag, ja, en dan gaat hij even, even inhouden en dan, gaat, en dan valt hij of zo. Ja, dat is klaar. Nou, mensen, voor mij hebben we kunnen zien. Mathieu heeft dit keer niet gewonnen. Het is geen 11 op 11 geworden. Maar Wout vanuit heeft gewonnen. En het werd al spannend op het laatste moment. Hij viel. Normaal gesproken sprint hij over de balletjes. En nu liep hij over de balletjes. Ik denk dat de spanning hem ook te veel werd. Maar hij heeft het mooi af kunnen ronden met een overwinning hier in Beerendorm. We gaan op zoek naar de auto. En dan gaan we terug naar Altea, naar de Albier. En dan gaan we misschien nog even met z'n allen een drankje nadoen. Dus bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ik was vanmorgen dus onschuldig gevallen. En ik heb dan zo'n VIP bandje om me gehad de hele dag. En je kan misschien wel zien. Het is behoorlijk dik geworden. Beetje blauw hier zo. Dus wat een onschuldig geval dat je kan doen, hè. Goed, ik geef gewoon de prednis zonder schuld. Want als je maar hard afstoot of valt, dan heb je meteen een blauwe plek. Dus ik houd het een beetje in de gaten de komende dagen. En mocht het erger worden, dan ga ik toch even langs de dokter.
Maar ik denk dat het gewoon onschuldig vallen is, blijft en is geweest. Dus, maar goed, bij deze, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.